Gewoon een hele gewone familie. Tja, een man is maar een man. En gewoon een heel gewone vrouw. Nu is het genoeg. We halen voorlopig geen toetjes meer in huis. Met gewoon heel gewone kinderen. Ik eet nooit meer van mijn hele leven konijn. Hoi, Pieperhooi. Jan Jan verder kinderen, trekken erop uit. Jan Jan verder kinderen, gaat een honderd uit. Een hele apart gezin, hond en kat komen maar in. Oké, handen wassen en aan tafel. Aan tafel. Doe nou maar wat je moeder zegt. Doe wat je moeder zegt. Oh ja, vind ik echt reuze gezellig. Hoi, Pieperlooi. Jan Jan en de kinderen leven erop los. Ja, echt buitengewoon. Het is tijd om de boel op te gaan ruimen. Papa en Carlijn gaan de afwas doen en jij gaat naar je bedje. Maar je zet zomaar het favoriete televisieprogramma van je liefste dochter af. Oh, ik ben een onderdrukt kind. Ik kan beter in een pleeggezin gaan wonen in plaats van bij jou. Doe nou maar wat je moeder zegt. Een echte moeder doet niet van die vrede dingen. Ben jij wel echt mijn moeder? Zo is het genoeg, Katootje. Naar boven. Waarom hebben we geen afwasmachine zoals alle normale mensen tegenwoordig hebben? Omdat het gezellig is om samen met je familie de afwas te doen. Oh ja, vind ik echt reuze gezellig. Hoe zit het dan met de democratie waar je het altijd over hebt, hè? Mama! Democratie? Democratie? Een heel interessant onderwerp. Maar wat moet je ermee als kater zijnde? Onrust in huis, dan is de kater niet thuis. Want weet je, terughoudendheid is het kenmerk van katermoed. Kleine meisjes moeten slapen gaan, schatje. Anders worden het nooit grote meisjes. Rusten. Oh, wat is er eigenlijk met me aan de hand? Hé, ik weet het. Ik snap het eindelijk. Dit is mijn echte huis helemaal niet. Iedereen hier denkt dat ik maar een doodgewoon klein meisje ben. Dat hebben ze goed mis. Ik ben in werkelijkheid een prinses. Mijn echte vader is de koning van Hispanje. En mijn moeder is de koningin van Lombardije. Op een dag zal ik de koningin zijn van het Verenigd Koninkrijk van Hispanje-Lombardije. Maar mijn vader, de koning, was bang dat ik een verwend nest zou worden als ik in een paleis zou opgroeien. Dus besloot hij dat ik opgevoed moest worden door simpele, gewone lui. En hij koos daarvoor mijn vader en moeder uit. Hij zei, jullie zijn simpele, eerlijke, hardwerkende lui. Ja. Het is jullie taak mijn dochter op te voeden. Maar denk erom, ze mag nooit te weten komen dat ze in werkelijkheid een prinsesje is. Als ze er wel achter komt, hak ik jullie koppen eraf. Wauw.
echte vader, de koning, is wel een erg vrede vent. Oh, ik hoop voor mijn simpele pleegouders dat ik dit allemaal morgen weer vergeten ben. Zoals gewoonlijk. Ah, maar zij vergat het niet. Nee, nee. Reeds in het vroege ochtendlicht deelde ze haar geheim met haar beste vriendje, Jeroen. Jeroentje, huh? Jij bent mijn verloofde. Oh. Dus jou kan ik in vertrouwen nemen. Jij denkt misschien ook dat ik maar een gewoon kind ben. Dan zit je er mooi helemaal naast. Huh? Want toevallig ben ik een echte volbloed prinses. Hoe dan? Mijn echte vader is de koning van Hispanje. Zo? Maar wie is dat dan? Oh, hij... Hij is maar een eenvoudige schoenlapper. De koning wilde dat ik opgevoed zou worden door simpele mensen. Oh. Oh, katootje, schatje. Wees eens lief voor mama en haal een gesneden bruin voor me bij de supermarkt. Tot uw dienst, eenvoudige vrouw. Huh? Ik moet aardig tegen ze zijn, begrijp je? Het is niet makkelijk voor ze om voor een koninklijk kind te zorgen. Nee, daar gaan ze. Naar de winkel, samen dromend over het kroningschap. Maar kijk, wie komt daar op bezoek? Nee maar, dat is dominee Van Dunkel, de lokale zielenknijper. Ja? Een zeer aangename goedemiddag, mijn zoon. Ik ben jullie nieuwe zielenherder. Wilt u misschien even binnenkomen? Wilt u misschien een pilsje? Een kopje koffie? Ja, graag. Zo, wat woont u hier enig? Dank u. Wat u noemt een uitverkoren huis. Jan, wie is dat? Ik weet niet, een zielige herder of zo. Oh, dat is de nieuwe dominee. Ik heb hem net een kopje koffie beloofd. Ik zet wel koffie. Doe jij nou maar vroom. Ik denk dat ik nu ook eerlijk tegen jou moet zijn, katootje. Ik ben ook geen gewone gast. Daarom hou ik ook zoveel van je, Jeroentje. Mijn echte vader is toevallig wel de sultan van Hibberdibberdap. Oh, dat heb ik altijd al geweten. Maar hij kwam in de stront te zitten en werd opgegeten door een woeste kameel. Oh, wat een vreselijke dood. Ja, en mijn lieve moeder, de sultanares, is in heel veel kleine stukjes gehakt door de kwaadaardige grootvizier. Wat in en in gemeen. Wij kinderen met blauw bloed dragen een zware last met ons mee. Zo, gebruikt u suiker en melk, dominee? Nee, dank u. Het is de vrouwenhand die de koffie zoet maakt. Die kerel is niet goed snik. Oh. En wat een majestueus huis. En ik neem aan dat jullie kinderen naar jullie evenbeeld zijn geschapen. Natuurlijk doen we ons best om ze zo netjes mogelijk op te voeden. Hallo, poep op je kruin. Hier is je gesneden bruin. Blijf zitten, eenvoudige mensen. Wij koningskinderen hebben een hekel aan poespas en plechtigheid. Dit is onze jongste dochter Katootje en haar verloofde Jeroentje. Al heeft hij nog niet officieel om haar hand gevraagd. Neem het toevallig even niet in de maling, schoenlapper. Ik weet heus wel dat jij die Katootjes echte vader bent. Huh? Oh. Ja, de waarheid is soms pijnlijk, maar kan niet altijd verzwegen worden. Oh, Katootje. Oh, arme verdorven zielen. Ja, we moeten het leven nemen zoals het is. Koninklijke tongen waren altijd al scherp. Een zeker iemand schreef ooit eens: voordat hij koning was geworden, had hij zich al een waardig vorst getoond. Al weet ik niet helemaal wat hij daarmee bedoelde. We moeten
moeten het pad van onze bestemming volgen, mijn liefste Jeroentje. Ja, prinses. Ik weet zeker dat ons een groot koninklijk feestmaal te wachten staat. Vast. Het kasteel roept. We mogen niet meer aarzelen. Onze tijd is nu gekomen. Tijd? Huh? Hoe laat is het eigenlijk? O, jee, nee, het is al 5 uur. Tijd voor de Slam Bam Sammy Show. Oh. Dat was het dan weer voor vandaag, kinderen. De Slam Bam Sammy Show. Dat hebben we ook weer gehad. Oké, handen wassen en aan tafel. Dat wordt geen koninklijk feestmaal. Ach, eten ze eten en mijn koninklijke maag rammelt van de honger. En aldus schuiven de koninklijke kinderen bij de gewone burgers aan voor een eenvoudige maaltijd. Wilt u me nog eens opscheppen, goede vrouw? Tot de volgende voor meer avonturen.